van 11 jaar van Beduin gehaald samen met de adjudanten en de prins. Om Proost het nu vastelovensliedje te zingen. Waarmee we komende vrijdag de 8e keer alweer mogen staan in de finale van het Limburgs vastelovensliedjesconcours, dames en heren. Dankjewel. Maar zo makkelijk kom je er niet vanavond, dames en heren, want je moet meedoen, hè. Je moet meedoen. Je moet namelijk mitzingen. Je moet mitzingen. Ho, ho, ho. Er is zo'n karakteriek, al de nog een rondje rijdt. En kent ze erop wachten, want de zaken leer je op. Ik weet maar één gedachte, vandaag was hij erop. Wie je het raken, wie je het raken. De randert en de conduct, die het gaan halen en de recht. Wie je het raken, wie je het Elke jassen, heusjes, eigen, stuk voor stuk is goed voor